Hier de kaart is eigenlijk hinnemat. En dan ga ik nog hinnen brengen. Geweldig. Joet speel ik de Frieske Robert ten Brink. Want deze kaart, helemaal vanuit Bolivia, wordt deze week bij u's bezorgen. Maar die is net voor u's bestemd. Alles op die kaart klopt net eigenlijk. Eén ding nee. Het hoersnummer. Maar de stritten weer verkeerd. De postcode is verkeerd. En daarbij. De wend bij u thuis net een leven beppen. Ja, klopt. Ja, heel hakkelijk. Wat brengt jou in Wurm? Ja, dat zeg ik ook even vertellen. Deze kaart brengt me in Wurm. Kaart? Ik ben niet bezwaardig en ik ben net in Wurm. Ze had Emerson stritten. Ja, kom je hier uit Wurm dan? Ja. Je weet hoe het is. Ja, dat is daarachter. Ja, om het werken en dan is het dorpshuis Oh ja. en dan moest links. Maar ken je deze leven beppen toevallig ook dan niet? Nee, ik zou het net weten. Teuners. Teunus, nee, het had mij niks. Ja, ik kan kristal hier. Wat leuk. Een ezel. 2 ezels zelfs. Hé, net gaan we de kaart op eten, hè? Nou jong. Weet je waar een leven beppen is? Weet je waar het een leven beppen is? Misschien gaan we wel zoeken. Die kaart is zo lang onderwijs. En echt op het laatste stukje denk je dat ik nog mis. Het is echt op de laatste, 8 kilometer denk ik. Die is het eigenlijk in de war. Ik ken weer ook maar op de bus gaan natuurlijk trouwens. Dat ken ik gewoon. Zo, ik wil gewoon zijn de bus hier weg. Komt waarschijnlijk ook door, jongen. Ah, goeie. Mag ik je wat vragen, meneer? Oh, ik ga geen tijd, joh. Waar geen tijd? Nee. Ik ben op zoek naar een leven beb op de George Emerson Street. Nummer 27. Ben ik eens daarachter, Dave? Ik ben op zoek naar de George Emerson's Emerson Street. Oh ja, dat is hier rechtuit en dan links. Oké. Sam. Ah, goeie, mag ik je wat vragen? Goeie. Mag ik je wat vragen? Ik maak een video. Want ik kreeg nou ook een kaart in mijn brievenbus, maar dat weer het verkeerde dwarf. Ik was op de George Emerson Street geweest, nummer 27. Ja. Er is geen hele leven beppen erbij namelijk. Oh. Nee, stiek je naam op. Zie dat is te merken. Stiek je heel je naam op. Alleen op Teunus. Ja, dat is degene die verstuurd had. Teunus? Oh, Teunus is er verstuurd. Ja. Oh, ik zou het zeggen, we hebben een Teunus winnen hierachter. Even zien, Die dan moet kant je ik, denk die ik. kant op. Die kant? Ja, nee, toch Anneke? 1, 3, daar begint 1. Dus, Ja, maar dan kom je niet op 27. nee, dat Ik denk hierachter. Ja, daar is wat is allemaal in, denk ik. Ik denk dat als het hier onderin staat, Ja? hier links en dan wel links, dat het een van die hoeven is. Oké, je kent deze leven beppen net. Nou, dan ben je een heel soort beppers, jongen. Dat ja, is er broer. zijn er een en al beppers hier in de straat. Oké. Beppe Hilly. Het zou haast Hilly wezen, maar dat denk ik. Of Schaftenaar, hè? Oh ja, klein. nu ben ik mijn pensioen met Ja. de B. Ja, dat is ik zo. Hoe specifiek om een bepper is. Dat zullen er nog een paar die wezen of net? Dat weet ik Dan dan is niet, het maar... bij de helico Als Hilly, staat. ja, want die man is verstaan, Orly waarom. Oké, dat was zoiets heet inderdaad van... Ja, dan is het... Joost is hierachter, ik moet erachter, dus ik ren even samen. Ik ren even samen. Het is 24, ja? Dan is het hoe is het nice. Maar goed, maar die persoon kan maar thuis wijzen natuurlijk. Nummer 27, hier moet er wijzen. Hier draai ik in de matten. Ik zal het werk even ommaatje. Nou, dat mis me net, die is natuurlijk verneemd naar zijn paken. Ik had het idee dat je wat eten maken wilt. Dan moet je echt eten maken, heerlijk. Ja, dat was lekker natuurlijk. Nog goeiedag even mevrouw. Ja, goeiedag. Ben je de bewoner van de George Emerson Street 27? Dat klopt. En haal je toevallig een beppe zodat die te teunen ziet? Ja, Ik nog? ja. Nou, dan had je een kaart voor jou. Deze kaart die kreeg ik thuis. Maar die is net voor mij bestemd. Die is voor een heel leven beppe bestemd. Oh, nou, fantastisch. Zo. Hij zit in het boetenland. Ja? Ja. Dat dacht ik al, ja. Ja. Dus ik denk van, ik mag hem zelf maar inbrengen, want ik ben zelf nou in Watten. Oh, Op nummer 27. ja. Op een hele Street, hè. Maar goed, deze kreeg ik dus thuis. Nou, en die kwam in wachten. Ja, die kan in Watten, ja. Nou,
Nou, we rollen op af. Ja, ik denk van noffelijke kriesdagen, dan maak je Ja. noffelijke kriesdagen af zelfs, hè? Ja, zo is dat. Ja. Nou, ik wens het zelf ook prachtig van hem een kaart. Ja, Hij is 3 maanden op een boter in Boetenland. oké. In Bolivia, weet ik het, waar de roer al zit. Ja. Nou, maar hier is Bot Wiers mee blijkbaar. Ze leven hebben. Ja, zei dat. Ja, je mij er hoor ik wel in komen, maar ik ben met dit naar de gang. Oh ja, nou, zo. Ja, dat doe ik al trouwens. Ja. Wat Ja, ben je ja. aan het meidje? Ja, Wat ben je aan het meidje? een stampas. Ja, dat dacht ik al. Ja, dat... Nou, mag ik het schoon uitwalen net? Wat zei? Mag ik de schoon uitwalen net? Nee. Helemaal lezen of niet? Nee, ik ga nog net lezen. Lieve Beppe, noffelijke kriesdagen vanuit Bolivia. Hier is een prachtige natuur. En we zijn hier skiliften, alleen nog net om te skiën. Zit daar. Het waar is bewolkt. Het waar is bewolkt, maar droog. We zitten op treien. 3640 meter. Grote tunnels. Nou, leuk. Hartstikke mooi. Ja, we vallen hier met op dingen. Nou ja, ik zeg direct al stien op het bordje, zeg ik stien van nou, Teun en Hilly. Dus ik denk van nou ja, dat moet wel een. Ja, die zal van in wijzen dan, denk ik. Ja. Wij zien paken. Ja, nou ja. Hij is 3 maanden onderwijs. Komt Ja, in ongelooflijk. februari met thuis. Die Zuid-Amerika zitten hadden dan. zo. Oh ja, een soort van weblog gehad erbij. Ja, Ja, Ja. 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 Dan ben je dan binnen. Ja, Ja, oh je kan ook zien, oh dan maak ik wat foto's en zo. ja. Oh, wat Ja. leuk. Ja. Ik moet eerder hier een bier of ken je Polerstamps dat kan. Maar dit is niet, maar ja, ik in die bergen zit, nou, dit is fantastisch weer. Ja. Ja, heel mooi. Nou, wel leuk om zijn wat van de jaren, toch? Ja, Vakantie zo, ja, ja. zie je dat, ja. Nou, ik wens je een heel fijne Christ weer, dan zeker bij van Droom. Nou, ik was hartstikke bedankt. Ja, nou ja, geen dank. Ik vind het wel apart. Ja, ik vind het ook, ja, ik vind het bijzonder, hè, maar goed, ja, wat doe je dan? De kaart hoe ik reizen hier meer. Ja, ik denk het, Kijk, ja. wat Ja. een paar Had ze reizen maar denk ik. Ja, was een paar keer bij zitten. Ik denk dat ik een keer een goede daad met mijn Christ. Ja. Nou, ik zal hem even appen. Want ik kan net een kaart sturen. Ja, ze zijn alle dagen onderwijs. Ja, Je ja, weet ja. net waar ze binnen. Hè? Dat weet je net. Nee, snap ik. Nee. Nou, Ja. dan wens ik je een heel fijne tijd daar. Ja, Dan mag ik hetzelfde. Christ daar en lekker suikerolie, dus ook zo. Ja, ja, Roep goed, ja, roep goed. Of moest je rieten? Hè? Wat zei je? Of moet je rieten? Nee, ik wil het niet. Ja, nee, dat is niet nodig, hè. Het roept ook goed, hè. Dat is het probleem met je, hè. Nee, deze nog. Ja. Nou, Nou, de groeten en de wust. Ja. Hartstikke bedankt. ja, dan geen dank, hè. En goede dagen. Vond je het nou een leuke video? Doe dan. Is dat niet dan? Ja, is dat niet. Vond je het nou een leuke video? Doe dan toe omheen. Volgens mij is je en abonneer dan op de Frieske Vlogger. En een hele noffelijke kriesdagen zelfs, hè? Nou jong. Toetje, hè? Wat toet, hè? Let's go. Let's go. Geweldig.